Welkom bij Nerdcultuur. Vandaag gaan we het hebben over de eerste twee seizoenen van Primal, de animatieserie op HBO Max. Deze serie is gemaakt door Jandy Tartakovsky, die vooral bekend is van Samurai Jack. En dat was ook echt een geweldige serie toen. Maar in het laatste seizoen van Samurai Jack werd de serie opeens een stuk duisterder en meer volwassen. En dat is dus ook zeker het geval voor Primal. Dit is gewoon een animatieserie echt gericht op volwassenen. En ik ben al een fan van deze serie sinds de eerste 5 afleveringen uitkwamen enkele jaren geleden. Toen moesten we dus best wel een tijdje wachten op de volgende 5. Maar recentelijk zijn ze dus begonnen met het tweede seizoen en kregen we dus voor het eerst gewoon 10 afleveringen van Primal achter elkaar, wekelijks. En daar heb ik echt extreem van genoten. Want ik zei eigenlijk al na de eerste 5 dat deze serie echt een meesterwerk is. En na 20 kan ik dat gewoon met nog meer zekerheid zeggen. En de serie speelt zich af in de prehistorie, maar wel een beetje in een fictieve versie, aangezien je gewoon Neandertalers en mensen naast dinosaurussen hebben leven. Maar we volgen eigenlijk het duo van Spear en Fang. En Spear is dus een mens en Fang is een T-Rex. En ze zijn allebei hun familie verloren aan het begin van de serie. En vanwege omstandigheden moeten ze dus samenwerken. En vormen ze een onderlinge band. En het eerste seizoen is dus eigenlijk grotendeels dat hun gewoon aan het overleven zijn. En dat de natuur en de omgeving verschillende uitdagingen hun kant op gooit. Maar in de tweede helft van het eerste seizoen begonnen ze al een klein beetje met dingen op te zetten die de rode draad konden vormen. En het tweede seizoen heeft dus wel gewoon echt een verhaal. Maar ik vond het dus al een meesterwerk in de eerste paar afleveringen, omdat ze gewoon zoveel weten te doen met vrij weinig. Er wordt eigenlijk niet gesproken in de serie. Het zijn allemaal gewoon de geluiden van de omgeving en het gegrom wat de hoofdpersoon doet en het gekrijs van de dinosaurussen en zo. En het voelt daardoor, zoals de titel dus zegt, ook gewoon echt primal aan. Het brengt je gewoon terug naar het gevoel van de oertijd. Maar er werden dus nieuwe personages geïntroduceerd, zoals Mira in de tweede helft van het eerste seizoen. En dat is dus een vrouwtje waar Spear ook gewoon een beetje op valt. Maar aan het einde van het eerste seizoen wordt zij dus ontvoerd door een groep vikingen. En dan blijkt dus dat in het tweede seizoen dat er gewoon andere beschavingen al bestaan binnen deze wereld. En in het tweede seizoen wordt de wereld daardoor gewoon compleet opengegooid en uitgebreid. En komen Spear en Fang in een stuk meer ingewikkeldere situaties. En omdat ze het dus ook op moeten nemen tegen andere mensen, voelt het ook gewoon een stuk meer gewelddadig en savage aan allemaal nog. En het verhaal deed me gewoon echt denken aan de Last of Us 2 bijvoorbeeld. Het heeft een vergelijkbaar thema over obsessie met wraken en zo, en hoe ver dat mensen wel niet kan pushen. En daarbuiten heeft het net als The Last of Us 2 ook een soort verhaal waarin je beide kanten kan begrijpen en er niet echt een goede of slechte kant is per se. En daarbuiten wordt er dus ook een Viking duo geïntroduceerd in het tweede seizoen die me oprecht deed denken aan Kratos en Atreus. Dus dat had ook nog eens gewoon God of War vibes. Dus ja, Primal, wat al gewoon een geweldige serie was in het eerste seizoen, gecombineerd met verhalen zoals The Last of Us en God of War, maakt gewoon voor echt een geweldig tweede seizoen. Het blijft gewoon bizar hoeveel emoties ze uit je weten te trekken met gewoon alleen geluiden en zo. Zonder dat er dus gesproken wordt, heb je gewoon echt een diep gevoel voor al deze personages. En ook in het geval van deze serie heeft het een einde wat echt nog een lange tijd bij me zal blijven aan het einde van dit tweede seizoen. Want Jandy Tartakovsky heeft wel gezegd dat hij de serie waarschijnlijk wil doorzetten, maar dat het dan wat meer een anthology aanpak gaat krijgen. Dus dat we in het derde seizoen waarschijnlijk nieuwe personages gaan ontmoeten. En met het einde wat ze hadden aan dit tweede seizoen zou je eventueel ook nog kunnen doorgaan met een soort van Next Generations verhaal. Maar dat is in ieder geval niet zijn bedoeling voor nu. Maar hij heeft gezegd dat hij dat misschien later nog een keer zal willen doen. Maar in het tweede seizoen hadden we halverwege dus ook al een aflevering die daar een klein beetje een voorproefje van bood. In de vorm van de Primal Theory. En die aflevering speelde zich dus opeens af in de 1800. En daar ging het dus over een groep mannen die aan het verzamelen waren om dingen te bespreken en zo. En daar had eentje dus een speciale theorie. En het ging hem er dus om dat wanneer mensen in gevaar geplaatst worden en in hele heftige situaties, dat ze heel gemakkelijk weer kunnen teruggaan naar dit soort van oermens in zich en gewoon die primal savage kunnen loslaten. En dan is er dus een psychopaat ontsnapt uit het gekkenhuis en dan moet die groep mannen daar dus tegen opnemen. En dan moet dus maar blijken of ze inderdaad die primal savage in zich naar buiten kunnen halen. Maar die aflevering sloot eigenlijk alleen maar gewoon thematisch aan en het liet gewoon zien hoe savage de rest van dat seizoen ook eigenlijk was. Want het speelt zich dus ook af na misschien wel de meest brute aflevering. Maar verder heeft hij dus geen directe connectie met de rest van het seizoen, maar het was alsnog gewoon een van mijn favoriete afleveringen. Het was gewoon echt perfect uitgevoerd. En als dat is wat Jandy Tartakovsky dus bedoelt met gewoon een soort van anthology serie, dat je nog steeds wel echt dat primal oergevoel naar buiten weet te halen, maar dan in andere locaties waarin mensen wel gewoon kunnen spreken en zo, dan kan het ook zeker wel interessant worden nog. Maar ik moet wel zeggen dat ik Spear en Fang echt enorm ga missen. Ik hoop ergens wel dat ze gewoon worden toegevoegd aan multiverses bijvoorbeeld. Maar wat Jandy
Randy Tartakovsky ook besluit te doen hierna met Primal. Ik ben sowieso ervoor in. Want met deze 20 afleveringen heeft hij wat mij betreft gewoon echt een meesterwerk afgeleverd. Dus ja, dat is een goed tijdperk voor volwassen animatie. We hebben gisteren natuurlijk Cyberpunk besproken ook. Maar Primal is misschien zelfs nog beter. Maar het zijn allebei gewoon misschien wel top 10 waardige series. Beste series van het jaar. Maar hij is nu dus te streamen op HBO Max. Ik kan hem echt gewoon niet genoeg aanraden. Ga hem alsjeblieft kijken en laat me dan weten wat je ervan vindt. Bedankt voor het kijken naar mijn review in ieder geval. En subscribe ook op dit kanaal om op de hoogte gehouden te worden van alles wat gaande is in nerdcultuur.